Hier op het kruispunt van de Amadeus-Stokmanslei met de Diezegemlei belandde een vrouw van 77 met haar fiets onder de vrachtwagen. Omstreeks 10 uur de morgen hebben wij een melding gekregen van een verkeersongeval tussen een vrachtwagen en een fietser. Dat was een oudere dame en die kwam van de Sint-Amadeus-Stokmanslei gereden. En die is al daar geschept door een vrachtwagen. Hoe het ongeval precies gebeurde, moet nog onderzocht worden. De vrouw raakte zwaar gewond aan het hoofd en is overgebracht naar het UZA in Edegem. Op dit kruispunt gebeuren wel vaker ongevallen met fietsers. Het gemeentebestuur denkt er nu aan het kruispunt extra te beveiligen met knipperlichten en borden. Ik heb vernomen van het stadsbestuur dat men daar inderdaad acties gaat ondernemen om de plaatsen van de feiten te beveiligen, meer naar de fietsers toe. Het is er inderdaad een gevaarlijk punt en af en toe gebeuren er kleine ongevallen, maar met zulke impact zoals vandaag zijn het er niet veel.